en wat leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe studiovlog. Vandaag komt Bradley Bravard samen met mij een cover opnemen. Bradley Bravard kan je kennen van zijn kanaal Bradley Bravard Previously known as Bradley's Awkward Life. En ik ken Bradley al heel lang, sinds de middelbare school. En ik weet dat hij kan zingen, want hij heeft aan een aantal talentenjachten meegedaan op die middelbare school, waar ik hem heb horen zingen. Ik moet wel zeggen, sinds die laatste keer, ergens in 2006, 2007, sindsdien heb ik hem nooit meer horen zingen. Maar ik weet dat hij het kan. En ik heb al heel vaak gevraagd of hij met mij een cover op wil nemen. We gaan samen een cover opnemen. Ik heb er heel veel zin in. Heb jij dat ook? Doe dan alvast een duimpje omhoog. En dan wens ik je enorm veel kijkplezier. Nu filmt hij. Hey. Oh, je hebt de touchscreen aangezet. Oh ja, kijk, nu doet hij gezichtsherkenning. Gaat hij nu de hele tijd gezicht herkennen? Ja. Hey, hallo. Hi. Maar ik was aan het vloggen. Kijk, oh. Bradley is er! Yay! Superleuk. Welk liedje gaan we opnemen? We gaan liedje van Ed Sheeran proberen. Niet opnemen, we gaan hem proberen. Shape of You gaan we proberen. Maar ik ben echt als de dood om het op te nemen. Want ik heb echt, hiervoor heeft echt ik denk 4 jaar of zo lang. Je moet een cover opkomen nemen. En dat durfde ik niet. Nee, maar ik heb ook verteld over je verleden en over je een verschrikkelijke talent, joh. Ja, je hebt het even laten zien. Niet echt. De zwarte bladzijde van mijn leven. Welkom in de studio. We gaan vandaag een voice-over opnemen van Chin Chan. Oh, dat zou zo cool zijn. Maar dat doen we niet. We gaan een cover opnemen. Veel saaier. Mooie cover. Daar is de tekst. Kijk, ik heb daar heel fancy een MacBook Pro staan, maar de batterij is leeg. Dus ik gebruik de MacBook als papierhouder. Ben je klaar voor? Heb je er zin in? Ik ga de camera straks daar zetten. Nee, maar dan wordt het straks, ga ik vals zingen en dan komt het in beeld. Ik ben heel onzeker nu op dit moment. Maar dat komt goed. Ik heb 5 jaar lang niet meer gezongen. Toen had je nog niet eens de baard in de keel. Nou, maar ja, ik heb daar nog wel musicals gedaan. Maar die heb ik nooit gezien. Nee. Maar daarna, toen ging mijn Bart in de keel en toen is het helemaal fout gegaan. We gaan het meemaken, ik ben helemaal benieuwd. Ik heb er alle vertrouwen in. Je snapt het nog steeds. Het zit nog ergens in je. Even kijken. Dus, als eerst ga ik de audio aanzetten. Mag je alvast een beetje meezingen en zo? Want dat is een beetje voor de volume te bepalen. Yo, dat is heel naar dit. Is het nu met stem? Ja. Het is met stem, kom nu. The club is in the best place to find a lover, so the... Hoe is het volume? Ik hoor mezelf heel goed. En de muziek en de timing ook? Ja. Kom heel even iets aanpassen aan de microfoon. Een lekker stukje, dit is je al lekker wil. We kunnen ook hier een carnavalskraker van maken. Stampen, en we willen bieren, tieten, bieren, tieten. Oké, we gaan dat eerste hele stukje doen, zeg maar, tot aan... Girl, you know I want your love. Ja. Dat doen we niet. Oké. Dus we gaan dat even stampen. Een aantal keertjes. Als ik niks zeg na een take, dan was ik heel erg tevreden en dan wil ik gewoon nog iets horen. Ja. En anders, als ik tips heb of als iets me niet zint, dan zal je het horen. Oké. Okay. Ook al gaat iets fout, ook al verspreek je, ook al gaat het vast, gewoon lekker doorgaan. Want de zin daarna kan weer perfect zijn en het zou zonde zijn. Als knip je ook echt in zin, hè? Ik knip zelfs soms in lettergrepen. Echt? Wow. Girl, you know I want your love was handmade. Zeg maar handmade, ik zou de hand van de ene take kunnen pakken en de made van de ander. It's magic. The club is in the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Ik zou graag willen dat je een wat diepere stem zoekt. En dan bedoel ik niet lager, maar dieper. Geel is. Meer achter in mijn keel. Ja, dat je keel open gaat staan, dat je eigenlijk meer dit krijgt. Als je dat open keelgevoel hebt bij zingen, dan klink je net iets voller en dik. Bugs and then we start to dance and I'm singing like me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Oh. Super. Girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Echt? Nee, ik ben gewoon onzeker. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. I know my heart is falling too. I'm in love with your body. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. Dames en heren, ik presenteer u het Bradley Koor. Come on, be my baby. Ja, dat. En dan dat je... Bradley, dat was het. We zijn klaar met opnemen. Zijn we nu al klaar? En de klink moet naar boven. De wat, hè? De klink moet naar boven van mijn deur. Oh. Dat zijn Zeeuwse deuren. Dat moet ik jou niet uitleggen. Ik kom uit Zeeland. Vond het leuk. En nu gaan we de video opnemen. We zijn ongeveer, hoeveel jaar verder? 500 jaar. 4 maanden volgens mij. Het voelt als 5 jaar. Maar vandaag gaan we de clip opnemen. Waar gaan we naartoe? We gaan naar NDSM-werf in Amsterdam. Ze moeten nog een half uur met de bus. Jee. En de bond. Oh, leuk. Een boot. Een boot.
een helemaal in splinter nieuwe band. Haar naam is Anna en oké. Okay. Hij loopt hoor. Nee, je staat stil. Je loopt niet. Hoi jongens, welkom bij een nieuwe. Mijn haar zit echt verschrikkelijk ellendig. Ja, is waar. Wauw, model of lief. We hebben deze achtergrond, wat bij mijn trui past. En er zit een geel in. Nou, jongens, ik ga mijn haar maar zo doen, denk ik. Want iets verder nog. Iets verder. Want ik wil scherp de diepte, want ik heb nu weer een hele lange lens op zitten. We zijn helemaal vergeten mijn shots te filmen, maar het was hier. Kijk, wat is mooier. Ja, kijk het kleurpalet. Kijk dit roze. Ja, ik ben ook wel klaar met het nummer. En dat blauw is dat blauw. En dat brengt ons aan het einde van de making-of/vlog van onze cover. We hopen dat je de cover leuk vond en de making-of leuk vond. Was het zo, laat er nog even een duimpje op je oog achter. En een reactie. En een reactie. En abonneer op Bradley, mocht je dat nog niet hebben gedaan. Dan zie ik jullie volgende keer weer terug in een andere video. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me, sip boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come and now follow my lead. Come and now follow my lead.